Goedenavond, welkom bij Belgium Online. We zijn heel lang weg geweest, maar we zijn terug en nog niet op de meest gewone verkiezing. Vandaag zijn we in zaal Montovani te Oudenaarde. Welkom op Miss Belgium Travesty 2013. Wat is het verschil tussen Miss Travestie België en Miss België? Trouwens, we bestaan dit jaar 13 jaar. Ik durf bijna niet uitspreken. Maar bij ons hoge hakken, weelderige pruiken, zeer veel glitter en glamour. En bij ons moeten er echt actjes opgevoerd worden en niet zomaar een act. Het is dus echt met dansers, met choreografieën, ingestudeerd, maanden voorbereiding aan geweest. Ik vergelijk het altijd met een ex-Miss België, Annelies Korevits of Anneleen Korevits. Die heeft ooit een crêpe Suzette klaargemaakt in haar vrije act die ze moest doen in het jaar dat ze gewonnen heeft. En ze is daarmee gewonnen. Moesten ze bij ons hier pannenkoeken beginnen bakken, ze krijgen ze naar de kop gesmeten. Ik bedoel, bij ons ligt het niveau echt heel wat hoger. En bij deze nodig ik Dagline de Vos, organisatrice van Miss België, uit om een keer naar onze verkiezingen te komen kijken. Ze gaat haar ogen open trekken. Kandidaten vinden, het valt eigenlijk nog goed mee, ik moet eerlijk toegeven. Het is nu al 13 jaar, ik had het al eerder gezegd. Maar spontaan komen de kandidaten op mij af. En ik had er oorspronkelijk 9 voor dit jaar. Eentje is eruit gestapt vrijwillig en eentje hebben we uitgevoerd. Dat is in de geschiedenis gehouden, want we zijn dus tenslotte een professionele verkiezing. Als ik rijk word van deze verkiezing, ik zou een leugenaar zijn, moest ik zeggen van nee, ik verdien daar geen geld aan. Uiteraard verdien ik daar geld aan. Ik zou het anders ook al geen 13 jaar doen. Hey, waarom doen we het natuurlijk? Een beetje voor in de belangstelling te staan, maar uiteraard ook om de centjes die we verdienen. Nu, ik garandeer u, als je 13 jaar lang dat organiseert, dan heb je 13 jaar lang ook het gezaag aan uw kop. Eigenlijk had ik mij zenuwachtiger verwacht dan ik ben. Dus ik heb eigenlijk deze nacht vrij goed geslapen, wat ik ook niet had verwacht. En nu, de schmink, het ontspant mij een beetje. En zelfs gaan wel die zenuwen komen als ik de eerste keer op moet. Maar dan, eens dat we dat gedaan hebben, gaat dat ook wel weer voorbij. Ik kan met een paar kandidaten heel goed overweg. Ik kan een paar kandidaten niet rekenen of zien. Maar ja, weten, dat moeten we erbij nemen. En we maken er het beste van. En weten, degene die ik niet kan zien, die negeer ik gewoon. Degene die ik graag heb, daar zit ik bij en daar babbel ik mee. Ja, ik ben de enige kandidaat, denk ik, die alle kostuums en alles zelf gemaakt heeft. Dus ook voor mijn dansers. Dus ik heb heel veel genaaid de afgelopen weken. Je wat volgend zijn als je niet bij de eerste drie bent? Ik weet het niet. Dan moeten we afwachten tot straks. Maar ja, de eerste drie zou natuurlijk heel leuk zijn. Hoe staat je vriendje tegenover dat je travestie bent? Goed. Heeft daar geen enkel probleem mee. Die steunt mij heel hard. Onder de kandidaten, spannend, maar een gezonde spanning. Het is leuk in de kleedkamer en we komen allemaal heel goed overeen. Dus, meer bedankt dan zijn. Mijn doop eigenlijk binnen de travestietwereld. Dus het is vanavond vol verwachtingen, vol vraagtekens natuurlijk. En absoluut niet doen wat ik vroeger deed, want ik heb inderdaad al in de jury gezeten van een schoonheidswedstrijd. Maar dat gegeven gaan we vandaag een beetje loslaten en gaan eigenlijk puur op het artistieke af. Dus ik ben heel benieuwd. Ik denk dat het een apart soort is. We hebben daar pas een gesprek gehad met een van de organisatoren. En die is namelijk ook travestiet. En die zei... Eigenlijk zijn we meer dan vrouwen. Wij observeren de vrouw, maar in het echt zijn we een man. Dus
ja, het is van het ene uiterste tot het anderste. En ja, het is een ander soort, zoals je zegt. Ja. Ook een manier om uitbundiger te kunnen zijn. Ja. Hè? Dan, het, alles wordt uitvergroot. Hè? Hun haar, hun make-up, maar dus ook hun babbel, hun acteren. En dat gaat sowieso een heel erg showspectakel geven. Vandaag gezien heb, is het eerste jaar dat het niveau zo gelijklopend is. Dat wil zeggen, we hebben al vele jaren travestieshows gezien. Ik bedoel daarmee misverkiezingen. Maar deze verkiezing is anders dan alle andere. Hier zijn alle kandidaten aan elkaar gewaagd. Dus het is voor ons als jurylid heel moeilijk om een keuze te maken. Zou je hernieuw meedoen aan Miss Travesti België? Zou ik moeten een jaar hebben zoals deze jaar, zeker en vast. En zou ik moeten winnen natuurlijk. Hè? Iedereen doet mee om te winnen. Is geworden Sasha Ryan. Sasha Ryan, Miss Travesti België 2013. Had je het verwacht? Nee, ik dacht Tina Jones. Ja, waarom dacht je Tina Jones? Ze heeft geen fouten gemaakt vandaag, heb ik gehoord van in de zaal. En het applaus te horen en zo, voor mij was dat duidelijk. Wat waren jouw sterkste punten, denk je? Vooral mijn laatste attribuut dat mijn vriend gemaakt heeft voor mij. Ik denk dat dat een van mijn sterkste punten was. En ook, ik denk gewoon omdat ik mee met mijn dansers kan doen. En ja, ik weet het niet, ik weet het niet. Sasha Ryan heeft gewonnen, jij bent haar vriend, wat doet dat met jou? Het is fantastisch gewoon, hè. Iedereen had het gehoopt natuurlijk dat het zou gebeuren. Maar tot op het einde moment, dat blijft zo spannend, dat is echt ongelooflijk. En je hebt haar helemaal gesteund in deze deelname? Tuurlijk. We zijn daar een half jaar heel intensief mee bezig geweest. Het is vooral Sasha zelf die alles heeft bedacht en zo. En dan samen alles aan het verwerken geweest om hoe we dat het beste konden uitwerken. En